Een prachtige dag uit met zinnen en met net volle wien en simmertemperaturen. Het vielde noffelijk aan. Het vielde zelfs warmer aan dan de temperaturen aanjoegen. Ja, en ik mat even waarom naar van de moment de opkomst van de zinnen. Prachtige verkleuringen, meer kleuren dan oors en dat komt dan terug die jiske in de lucht. Wol, joen en vannacht. Een vrij heldere nacht. Temperaturen 12 graden en rustig waar. Nou ja, rustig waar. De wind gaat naar het zuidoosten toe en die wordt stadig wat sterker. Letter vannacht vrij krachtig. En dan komen we bij morgen. Ik heb die temperaturen staan op 20 tot 24 graden. Maar zinnen, maar bewolking. En er komt tijdelijk meer bewolking, maar dan ik weer zinnen. En het blijft droeg, zet het nou like het oerdai blijft het droeg. En dan hebben we het nog net hand over de wind. Die helpt het aan krachtig op hut uit het zuiden, zuidwesten waait. En die huddewind, vooral in de kustgebieden, boven die Samar en in het watergebied. Maar in het watergebied, misschien bij Vlagenbol, de kracht 8, een duidelijke waarschuwing van de watersporten. Kon ze op minstetten. En dan in de joentijd nog droeg. En dan in de nacht, ja, buien. Maar kon ze op tonger, maar kon ze op hagel, maar kon ze op minstetten. En die komen in de nacht. Dus ik daarvoor een waarschuwing. Dan zetten we terug naar de orendagen. We zorgen vooruit naar een vrijheid, maar wel een beetje zinnen. Maar ik nog een aantal pittige buien hier. Maar kon ze op tonger zelfs nog. Op sneeuwen betekent wie het waar. Nou, wat licht wie het waar. Maar ik zeg een buiken of een beetje rein. En dan in de midden het droege waar. Prachtig voor alles wat er georganiseerd wordt in deze provincie. Sneeuwen hebben we het al over een prima dag. Dan rint die temperatuur weer op naar de 18 graden. Hebben we het droeg waar. En hebben we de zinnen er flink bij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.